Johnny, volgens mij heb je ook een nieuwe single. Ja, goed gedaan, Johan. Ja, een oud liedje uit Belgische weleer. Ik ben helemaal op de Belgische tour geraakt. Ik heb eigenlijk liedjes gezocht tussen 1945, 88. Alles wat ik eigenlijk zo leuk vind aan het Belgische. Dus dan praat ik over liedjes van Joey Valley, Wiltura, ja, noem maar op. En ik heb nou een single uitgebracht en dat heet Ik Bewonder Jou. Omdat ik zelf vind dat ook dat soort liedjes ook echte levensliedjes zijn. En ik ben natuurlijk allemaal met levenslied. En ik denk, ja, misschien als je het hoort, dat je het ook beter begrijpt. Dat is zo'n Toekom in mijn arm ogen, is een liedje van Bobby Prins. Maar als ik dat op mijn eigen manier zingt, met mijn Amsterdamse geluid, dan wordt het een heel apart smartloop. Dus ja, en ik kom heel graag in België. Ik vind het heerlijk of ik nou in Gent ben of in Antwerpen ben of in Brussel. Ik vind het zo leuk, Burgondisch, lekker eten, drinken en de muziek. Ik vind het heerlijk. Maar je gaat Nederland toch niet verlaten of zo, hè? Nee, absoluut niet. Nee. Ik heb wel wat dingen in België erbij. Want ik merk wel dat de markt daar, ja, dat de mensen dat ook best leuk vinden. Dus maar goed, Nederland, België, voor mij is het eigenlijk één. Ja, ik heb de videoclip opgenomen. In de hoofdrol mijn eigen vrouw. Want ja goed, als je een liedje zingt, ik bewonder jou. Dan kan je een stand-in meenemen van 28. Maar ik kan net zo goed mijn dochter vragen. Dus ik denk, nou dat is leuk. Dat doe ik met mijn eigen vrouw. We gezellig in Antwerpen hebben we de DVD geschoten. Een hele leuke dag gehad. En eigenlijk zoals wij zo'n dag beleven, zo ziet ook de clip eruit. Nogmaals, ik vind het heel erg leuk. Vooral die liedjes. En om eens hier zo'n uitstapje te maken. Ja, ik maak nou al zoveel jaren muziek. In 1990 begon het eigenlijk allemaal. En dan zit je nu bijna in 2013. En dan, ja, op een gegeven moment heb je alles wel een keer gedaan. En dit lag al zo lang, dat idee had ik al zo lang. Dus ik heb eigenlijk 2 jaar over het album gedaan. En ja, nu de voorloper uit op single. Drie liedjes op maxi single uitgebracht.